Gedicht door Jan Perquis. Gedicht tussen nar en hek, bukt mijn waanzin ongeknield. En let ik op mijn woorden binnensmonds, dankzij mijn gestamel, dan blaast het regen in mijn moestuin, als een soep van patatten en tomaten uitgelekt. Hulzig en gezaaid, uit liefde voor de haast, babbelt de gebuur, vlugger, op de grond van genade. Verkondig mij geen kwaad, ik heb de waarde van een appel niet vergeten op te eten, als een stonde van de mond mij spreekt met een gebarentaal, tussen hand en tand te noemen. En blijf ik de onschuld van een postduif vrede door blijven noemen, dan ben ik ongeletterd.